Ja, mensen, welkom. Dit is Neet op Vreed in de weken dat het vooral Neet ging in de Tweede Kamer. Het begon met deze, de bedrijfspoedel. Ik ben er zelf ook al een paar keer maar pesten. En het eindigen met deze, ik zal hem goed vastpakken, de islamitische aap. En het is de weken van Rinus, Chinees de hit, en van deputaire Poepjes. Hé Rinus, we doen het doen echt net normaal, hè? Nee, zeker net. Ik get Neet. Ja. Zo, hoppakee. Ja, we beginnen met Hendrik Bakker. Ik zal even goed zitten. Hendrik Bakker. Hij viert al hier een actie in het belabberde taalgebruik van het omroeppersoneel. Zat hij dan er zelf uit. Hè? In de campagne Praat me Friesk helpt hij dan ook flink uit naar gewoon presentatoren. Zullen we eens even luisteren wat je zei? Ik ben Hendrik Bakker en ik van Omroep Friesland ben ik een boodschap om. Nou, boos, maar dat klopt net, maar de tiet wordt de tiet. Dat is een Fries, nou. Dirk Baron, dat is helemaal een schrik. Want dat moet die man daar zelf niet willen. Die brieke taal brengen. Wat ik en daar omslaan mocht in Omroep Friesland. Ja, als je een daai omslaan mocht in Omroep Friesland, wat doen je dan wel? Nou, kruisjes zetten bij elk verkeerd woord. Alhoewel ik mezelf dan wel even wijs voor iemand. Ja, want je bent zelf ook net helemaal... Nou, als die man het altijd verkeerd omjouwen, of de vrouw, dan ben je op een duur, kan je er wat van overnemen. Ja, dat is nou uw schuld dan weer. Uw schuld dan weer. Dat is de bedoeling net vanzelf. Nee. We hebben jou dit doen, want ik denk, die man die kende heel tijd lekker zeuren en chantry en brieven sturen. Maar je zit nu in de studio, hou maar voor mij bij wat ik al hier verkeerd doe. Zullen we dat al praten? En dan moet ik even weten, of wil ik even vragen of je bijhouden kunnen wat bijvoorbeeld Sietske Poepjes verkeerd zat. Want dat is natuurlijk ook hier van de provincie. Ja, die het mij krijgt al verbeteren, dus ik verwacht ze net als een soort flaters maken. Oké. Nou, dit belooft er wat. Want ik viel mezelf in mijn blinde kont zitten dan. Want aanzien heb ik een hele list en dan kan ik wel presentator afwezen. Succes! Dank je. Sietske Poepjes. Ja. Nou, je deputaire 32 jaar, de jongste van het loon. Ja. En in Friesland, ja. Ik vind trouwens even in het begin wel wat lastig. 32 jaar, ik ben 31. Ja. Wat doen we? Jo of do? Nou, ik denk dat we maar do doen. Do? Ja, absoluut. En dat viel bij mij het beste. Ja, maar Horsto dat ik vol? Nou, dat moet ik nog maar even zien. Maar ik denk dat als wij nou met do beginnen, dat een goed begin is. Ja. Absoluut. Ik zeg daar op het tafeltje, verschillende squons in, het binnen fjouwer en die komen ook uit een vrij grote collectie, of net? Ja, die komen uit mijn collectie bij. Ik heb nogal wat squon. En ik vind ze gewoon prachtig. Ja. Het is net een obsessie, maar ik waardeer ze wel, absoluut. Nou, het leek ons leuk om onder de hand van die squon en deputaire, zoals jou, om die te typeren. En we hebben vrij om het jou mee te nemen, maar een boodschap. En Rinus, daar zoest wel even in stel op pakken kennen. Sietske, waar was maar beginnen? Nou, begin dat hekste peer maar met die zebra hakken, zeg maar. Zebra hakken, Rinus? Die eerste. Nee? Nee, die horen. Dit doe je, die. Ja. Oh, die. Ja, die. Hoe vind je Rinus? Oh, is er wel mooi. Ja. Is dat voor Deborah? Ja, ja. Ja, oké. Mooi. Nou, dan moest je nog een pip pakken. We beginnen met deze. Ja. Zwart. Dit CDA-crisistijd, vind ik. Nou ja, dit soort squon zoek ik om van dat ik naar een CDA-congres ging zo. Want aan de vakkant zien ze er redelijk conservatief uit. Maar aan de achterkant, ja, we zijn toch wat moderner. En het venijn zit in de stut. En ik denk dat uw partij wel eens een beetje moderner giet broeken in. Dus ja, past precies bij zo'n congres. 32 hier, jong. Ja. Is dat dan het naar je gezicht? Ik ben wel een van de nieuwe gezichten van het CDA, dat klopt het, ja. Ja, hier in Friesland, maar ja. Zou het eventueel verderop kunnen, in Den Haag? Laat ik het zo zeggen, de komende jaren ga ik me echt maar Friesland waande houden, maar ik sluit niks uit. Absoluut niet. Nog even wat doe je zelf. Uit Makkum. Ja. Dochter van een vissers, man en vrouw, een geslacht. Dochter van een visserman, zus van een visserman. Ja. Dus, en toch in de politiek, hoe kan dat? Ja, nou ja, de politiek, visken wie überhaupt niks van. Nee? Dat wist ik al vanaf het begin. Maar ja, de politiek is prachtig in de zin van de leerst zelf wel een nieuwe mensen kennen. De kist die ding echt wan. De kist ermee verzorg je dat in Friesland in elk geval, toch zaken
regeld worden. Ja, zo stout denkt dat het clear komen moet. Het is een allemachtig interessante tak. Ja, maar je kent de steden in en deputaire worden, dat is natuurlijk iets heel anders. Ja. De vriendin van jou, ja, hij zit heel te spelen. Ik ben er verschrikkelijk nerveus van, mag ik zeggen. Maar jouw vriendin, Bekliks. Ja. Wat zou die, of die vriendin, ik maar die zei ze, wat zou die deputaire? Wat nou, is het? die vond, als ik heel eerlijk ben, ik hier er een paar vriendin bij, die moesten het opzoeken op Wikipedia wat een deputaire is. Het is net bij Elsenien bekend wat een deputaire is. Maar ja, ik hier dat 1 keer uitlijnd en toen vond ze het toch wel heel erg mooi. Ja, want dan heb je lekkere boescenten, leuk, want je verdient wel aardig een keer een mooie squonkeepje. Nou, absoluut. Dan kan ik er nog meer keepje. Dus... nou ja, als het voor het salaris doet, dan doet het ook iets net goed. Wat dan? Nou ja, dan doet het voor de mierskip, dan doet het voor de politiek. En ik bedoel, als het voor die heel doet, dan moest hij zelf wel eens even nooit aan laten, denk ik. Maar nou ja, het is een prachtige baan. En mijn vriendin hier niks ook iets van, kom eens nog eens ergens. Ja, en die vond het hartstikke leuk. Ja, dus komen nog eens ergens, lekker in Droegenham of waar dan ook. Nou ja, het is toch een mooi plak. Rinus, we moeten nog een pis konnen. Ik wil maar die stipjes, dat bepaal ik dan zelf wel even. Want, Ja. Oh, dit is ja, die ben mooi, hè? Ja. Ja, dat is wel spannend. Die weer, denk ik. Wat, ik zag hier een vrouw douchen in een bar. Per man eromheen, per vrouw eromheen. Ja. Feest. Nou ja, dit ben echt gewoon die ik dan oordoog als ik met mijn vriendinnen op stap ga naar een tapasbar. Houd ik heel erg van, vind ik heel erg fijn. Ben ik wat Spaanse kwam en er zit wel een lekkere hak onder. Dus Weet je erop doen ze? Je wordt op En hoe doen gaat dat doen ze? Nou, hartstikke leuk. Ja? Nee, maar Ja. lekker Nou, wild of... Nou, een beetje gewoon. Ik bedoel, met een beetje Wel leuk gewoon, bouwen. ja. Ja, kom op sis. Maar nee, maar er zit een fijne hak onder, dus de kist er ik nog wel wat mooi. De brekst die ankels er net op. Dus ja, maar dit soort squon ga ik even op stap. Is dat wichtig dat je in zo'n drukke baan een soort verantwoordelijkheden dat je dan op zijn jongen ze kunnen, kom op, we beginnen lekker uit. Ja, dan ja. ben ik net bij deputaire. Ja, ik denk het wel, ja. Ja, dat is heel belangrijk. Het is ik een stukje van me. Dus in dat opzicht kist het ik gewoon net negeren. Maar ja, dat jet er ik echt bij. Want het is een hele drukke, intensieve, mooie baan, dat wel. Maar dan moet ze nou dan ik eens even soks bij. En die green is gewoon daar. Rinus, de mag voor even komen, die green of de giel. Rinus, we zetten daar echt onder Ja, druk want hier, jong. dit liep het mij meer op een vrouw die tocht, we krijgen simmer. Ja. En we krijgen ze net. Nee, dat tocht deze vrouw echt, dat klopt het. En ik lood het heel Nederland dat tocht. Want we hier een mooie maait hier. Maar er kwam een minne simmer achterom. Maar dit is ja, soks wil ik dan graag in de simmer on, hè. Ik wil er ook bij zeggen, hier hebben we echt ruzie in de CDA-fractie. Wat dan? Toen deze kwam. Echt bijna een fractie. Net christelijke nog? Nou, laat ik het zo zeggen, de ene helft vond het prachtig kwam, de andere helft, nou, die won ze ook wel niet. Jiske Nou, begreep ik net. Rinus, die oren, want ik wil die zwarten hebben, want dat gaat over ambitie. Ja. Ben dat ik dus gewoon van de installatie? Nee, die heb ik nou hoor. Dus kwam die van heb de je nou. installatie. Dan gooi je ze hier even omheen. Hupsakee. Dat kan wel. Dat ben ik gewoon wissen. Ja. Ja, dit vind ik, ja. Ja, die wil wel kreeg, nou. Hey, er Sjoerd Galema, Sjoerd Galema de minuut kopt. Nee, zo werkt het dat net. En trouwens, Sjoerd liet zich niet voor Oké, disse, want hier zit Ja. een ambitieverhaal achter. Ja, op dit soort squam, ja, je zou ik echt maar naar Den Haag gaan. Je ging ik echt maar naar Den Haag om toch het hier en of voor te helpen van Friesland. Dit is echt, als het creërs moet, als het fatsoenlijk moet, als er wat werk verzetten worden moet, dan ging ik op zoek Dat naar is een Den Haag. glimmek mooi. Ja. Glimpje. Glimpje, is dat goed trouwens? Bakker, glimpje? Heel even. Het is goed even. Oh, wat een list. Ja, het is Nee, toch maar wel- deze keer dus naar Ja. Mark Rutte daar. Dat, Dit is het echte werk. En waarvoor? Dat je zegt je Mark Rutte en nou is maar die poten af van het zout onder de zon? Ja, nou ja, ik zou het ietsje diplomatieker zeggen, want Nou, hij kan wat hè. dat is weer, hij Hè, kan dus wat dat heb ik hè, wel zien. maar er hoeft nog net nooit te apen, om het woord apen nog maar eens in te houden. Oh, hij begint met de schreeuwen. Zo is het zenuwachtig. Ik van doe worden, helemaal. Ja, maar aan voor die man. Ja, Hel hem voort. maar nee, hè, beloof me mooi. Maar nee, dit is echt het werk best. Dien Loert uit Friesland in Den Haag maar list. Van krijg ik nog eens wat yield van wat mooie infrastructuur hier. Kom op, wij binnen ik nog. Ja? Het is net altijd Iran. Dat mij aanstaan van, hè. Nou, al die Ja. oude grieze mansies. Ja. En dan steen je daar als 32-jarige. Ja. Maar ja, dan zeg ik ben Sietse Poepjes en ik ben deputaire Ja. en zus die jongen denk ik, nee. Ja, hoor, ja. Ja? Ja, als je in Ze ben Nederland... Sjoerd Galen, maar woon. Ja, als je met Sjoerd Galema bent, dat is absoluut weer. Maar ik ben Sietske Poepjes en ik denk dat ze het met mij het best redden. Hè? Wordt dat net een probleem? Of kan het een probleem wezen? Die 32 jaar toch
Nou, misschien Nee. dat je in die eigen van die man zit binnen. Nee, dat toch denk een ik broekje. net. Want als het überhaupt ik naar Nederland just. En Nederland is een land dat stafvolle verloren is de oude 30 jaar. Vroeger waren het echt die oude Grieze man. Jotendaai ben het echt jonge vrouwen, jonge mannen, we doen het alle keer. Dus ik denk dat heel Nederland, ik in Den Haag, er echt wel wend is van, nou, de jonge generatie is nou echt onder beurt. Dus ik denk dat ik geen problemen heb. En die jonge generatie die bestelt dan vaak via internet. Ja. En dat heb je ook in de portefeuille. Ja. Digitalisering, Ja, precies. zodat het zo mooi heet. Ja. Komen dit snack van internet? Ja, een pad komt van internet. Ik heb dissen besteld via Marktplaats. Hele goede deals kun je erop krijgen. Ja. Het waren jongens. Ja, echt weer. Van Depetjerre. Ja, echt weer. Nou. Ja. Ja, maar deze debitjaire past wel op zin. Ja? Ja. En eens even, ik heb die... Nee, deze trui heb ik in de winkel gekocht, maar ik heb er meer die ik echt via... Maar ik heb dat ook wel eens die, maar dat slaat nergens op. Want ik bestel altijd in de verkeerde maat. Ja, en dan maar maakt ze weer waarom. En... Ja, maar wel een beetje weten was bestellen moest, maar Oké. daar moest wel even toek op wijzen. Zit er ook een speciaal merk bij? Ja, Dat- dit is allemaal van hetzelfde merk. Ik weet net wat het Ja, één keer. Kamper. Het is een Spaans merk. Ook. Ja, Ja? Het is echt het is een geweldig gewonnen binnen het. Voor Absoluut. de salsa. Ja, Ze zullen nou mooi Gave uit nog. ja. Zeg je dat goed? Gave? Gaaf? Ja? Gave, prachtig. Gave. Nou, 3 uur. Heel zit heen weer naar Den Haag in Ja. die auto. Hoe uitrapen ben ze dan? Nou, dan denk ik dat ze wel aardig uitrapen binnen, maar dan heb ik wel weer naar je. En hebben ze dan ook wat bereikt? Ja, dan hebben ze zeker wat bereikt. Wat dan? Meer yield voor Friesland, dat ze beter naar ons luisteren, dat wij een goede bereikbaarheid krijgen, dat dus digitalisering een flinke aan op zit. Dat heb ik bereikt. Oké, prachtig praatje. Ik vind het leuk, want ik kom ook wel eens op de provincie. Hoe ze nou eindelijk zien van mijn eigen leeftijd. mooi, hè? Leuke vrouw. Ik ben Ja. vrijgezel. Ja, absoluut. Oké. Ja, denk maar wel. Ja, ja, goed. Bakker, man, ik zou krek al. Dit is eigenlijk heel vervelend. Waarom hebben we dit betocht? Want ik mag me als te concentreren en dan, nou, zullen we eens even wat je dienen. Ja, ik word wat 4 zacht, ja, maar Maar schreeuwen trouwens ook net zo krees. nee. Nee, dit is net maar lezen. dat hier vaart niet om, jongen. Want ja, in 80 West hebben we Ja, maar ik ken ook wel wat waarom, net nee, vast erop. En het begon met 10 en nou moet je dat zelf maar even onder hem verpatten. Want Ian het zijn van 10. En wat maakt het wijzen dan? Tiet. 10! Tiet. Je kunt zo lang mooitje als je willen. Nou ja. Oké, ik kom aan bij je waarom. Dat allerakelijkste 10, dat maakt er allereerst uit. Oké. Bij Omroep Friesland een mogen al. Tiet. Dan is het 10! tiet. Terwijl is achter Tiet. elkaar. Oké. Dan ja, maar aansefeerde. Het is nou tiet voor Duke Cruise. Ken je die wel? Je hem kan lezen en dat doe je hem natuurlijk. Ik kom Duke! Ja, gezellig hier op tafel. Ja, Sietske. Ja, precies. Mies kon zich net zien, binnen het zo speciaal. Nee, nou, dat is toch wat. Ja, nou, we weten van Vliene Wieken nog in het pakje op de vleerbasis. Ik kan van verklaaien. Verklaar je, wat is nou die? Nou, ik zal nog net direct helemaal verklappen, maar het ging net in de politiek deze week net alleen nog over taalgebruik, maar het ging ook over kleding. En ik ben naar het centrum van Snitsgong en dan, nou, moet ik zelf maar even zien wat er gebeurde. Ja? Dit zijn de kleding die ik op een normale dag op het werk draag, zo ongeveer. Maar je hoort voor deze reportage toch wel alles oors. Een burka. En dat vanwege het burka-verbod. Een boete van €380 wil het kabinet voor vrouwen in een burka. Ik wil wel eens weten hoe het is om in een burka te rennen en hoe de mensen reageren op deze kleding. Maar als jij wat zien snitsje van vinden. Ja, het is wel heel gek. Het jou toch een soort geïsoleerd gevoel. Het is toch een beetje alsof ik in een tentje zit. En ja, mensen om mij heen die reageren wel wat, maar daar waar ik net echt te sjen. Ik vind een boerenka niet erg, maar zo'n niqab, helemaal gezicht bedekkend, dat vind ik niet plezierig. Nee, hè? Nee, Wat vind je er net fijn hoor? omdat ik het gezicht niet kan zien. Dus ik zie helemaal niks van jouw emoties, van je gelaatsuitdrukkingen. Dus, en dat vind ik vervelend. Nou, ik kan het niet zien, dus ik kan ook gewoon een, ja, weet ik wat zijn. Wat bijvoorbeeld? Een, weet ik wel, iemand met wel wapens eronder of zo. Nou, ik Een vind het helemaal terrorist. top. Ja? Vind je het wel mooi top? boek, ja. Of, ik weet niet wat het ding heet, maar het is helemaal top. Ik zou er niet, persoonlijk niet mee kunnen leven, denk ik. Als elke vrouw dat hier zou moeten, dan zou ik... Ik weet niet wat ik zou doen, maar ik zou het niet doen. Je wil een trek om een hoeken. En zo, nou, ja, dit is dan belachelijk. En als je dat krijgt,
Maar ik zie iedereen in de wereld zitten, hier in Nederland. Maar dit kan het. Dit geeft een streepje te veel. Ik weet eigenlijk net of vrouwen die een burka dragen of een sharia of een hoofddeksel, of die op een terrasje zitten gaan. Ik heb het zelf ook nog nooit gezien. Maar het is in elk geval een lekker bakje. Krijg je wel vrouwen met een burka? Nee, nooit. Wat krijg je van me? €4,10 eigenlijk. Ja, wat zou je zeggen? Mag ook niet meer, toch? Of het is, Nee, klopt. Nee, want ik riskeer nu een boete van €380. Hè? €80. Dus dat is ook niet mis. Nee. Nou, kijk. Laat maar zitten zo. Ik heb zoiets van blow jouw geloof, blow de verstreden. Oké. Dat heb ik. En daarom zei ik, die boetes die ze jouwen, ik vind het niet terecht. Ik maak je een afspraak met Ger Jaarsma van de VVD in Friesland. En vertel hem niet over de burka. Goeiedag. Goeiedag. Theo. Ger Jaarsma. Joeke is er nog niet? Dat is zo goed hier ergens wezen. Hoi Ger. Oh, je hebt je verkleed. Goedemorgen. Goedemorgen. Geweldig. Ik wist dat je het leuk zou vinden. Wat is nou om mij zat te zien, om samen mee te praten? Geen probleem. Ik vind echt dat mensen zelf moeten weten wat ze dragen. En als dit de keuze is van een vrouw om zo gekleed te gaan, dan moet dat gewoon kunnen. Binnen de VVD is dit wel een behoorlijke discussie, omdat een deel van de VVD ook vindt dat het juist de vrijheid van de vrouw beknot en daarom verboden zou moeten worden. Nou, wat je ziet is dat de meningen redelijk verdeeld zijn binnen de partij, maar de meerderheid is voor het boerkaverbod, dus het zal er ook wel komen. Ja, dit is wel heftig, denk ik, of net? Wist ik benauwd op een bepaald moment dat mensen dat zien seizoen? Voordat ik voortging, toen dacht ik van ja, ik ben wel heel benieuwd hoe dan die reacties binnen. Hè? En juist in de beelden wel de mensen die zien net echt om of zo, want ze zijn zo geschokt eigenlijk. Ik denk dat ik wel de eerste ben die snits in een burka omroen heeft. Want ze zijn niks, zie je er nooit zien. Kom ik nog een vrouw naar mijn tuin die zei van, nou Kien, wat mooi, nou heb ik het ook een keer zien, want ik heb het nog nooit zien. Nee, iedereen praat erover en er is waarschijnlijk Ian in Friesland, nou daar wie nou even 2. Sietske, wat vind je ervan? Ik vind er 2 dingen van een burka. Het eerste is, ik vind geen gezicht, ik vind het lelijk, onhandig. Ik net geëmancipeerd. Zit dat mooi bij Squan? Nou ja, dat wil ook net meer, hè? Dat wil ik nog niet minder letten. Maar ik vind wel dat elke nieuw Marcel weet dat hij er raar, nu weer ongeëmancipeerd of een beetje vreemd bij in mij. Dus ja, ik vind er 2 dingen van. 2 dingen. Ja. Politicus, hè? Dat Ja. is. Politicus helaas. Ja. Ik vond het heel dapper. Okay. Bedankt. En we gaan nu naar Rinus. Zitten we de hele tijd al op te wachten. Kielen, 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 een auto heeft 2 wielen. Eien, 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 jij mag eerder rijden. Boelen, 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 voel je oké? Zit je vast, geef maar gas, Rinus die rijdt mee. Hey! Ja, dat is de nieuwste hit van zanger Rinus Dijkstra uit Drachten. Miljoenen zeggen al op YouTube zien hit mooi Romana op de scooter. En de onvragen voor optredens die beloel ik echt net bij te houden, want het is, hij is zo populair. En we praten erover met Dennis Franke, de manager, en Rinus vanzelf. Ja. Rinus, ik zie het even te googlen en even te zien. En toen zeg ik zelfs dat het nieuwsblad.be, dat is in België een bekende krant, die scrolt oedij. Dat is toch naar je hit heeft. Hoe viel dat om beroemd te wezen? Dat vreeg ik me dan al. Prachtig om mee te maken. Maar wanneer merk je dat je beroemd bent? Hoe verneemt je dat? Nou, dat merk je wel op internet, hoe vaak je bekeken bent. En hoe vaak je privé op de telefoon wordt gebeld, dat wordt dan steeds meer, hè? Hoe gaat dat dan? Nou, de hele dag bel een keer een liedje voor me zingen, een liedje voor me zingen. Ik heb hem nu ook uit, want anders bellen ze dit programma plat. Ja, want het begon met Marloes onder de douche. En toen de meid van Oliebollenkraam, en toen de Kastelein, en toen Oesie Doesie, mijn Gabri in de jacuzzi, en toen toeter, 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 en toen... Nou, we zullen er even aan, want ik kan alles wel opnemen, we hebben een compilatie maken. En dan de mensen tussen die dat net kennen, die hebben denk ik een periode onder een stienlijn. Ja. Maar Rinus is. Hey Marloes, ben met jou onder de douche. Hey ja ho. Toen zeg het dan, want ik droom er steeds van. Ik wil jou alleen. Toeter, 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 toeter.
met Romana op de scooter. Eien, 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 eien. Wil een stukje met haar rijden. Waar is die vrouw die er de hele tijd in die dit doet? Want dat bezocht ik eigenlijk met het kinderkamer. Dat is mijn vriendin Deborah. Deborah, maar de jongens toe, Romana. En hoe... Dat is een zangeres. Ja, maar dan moest je nu lezen. Hoe zit dat dan? Nou, als die zangeres kon daar niet meedoen, maar dan valt Deborah in. Ja, want als jongens toe zangeressen. Dan volgens het altijd een zangeressen en toen tast. De eerste was Marloes en de andere was Romana. En wie schreeuwt die versjes dan? Ja, die heeft Wieke geschreven. Wieke, dat is echt een zangeres. Ja. Dennis Franke, zo'n Traaiman de manager. Klopt. Waarom zo'n Traaiman? Hoe is dat zo aan? Ja, nou ja, iedereen weet dat Rinus een bewindvoerder heeft en die heeft altijd een succes een beetje. Iedereen, dat weet ik eigenlijk net Nou wel. ja, je behoort als Nederlander te weten wie in een curatele register staat. En Rinus heeft een beperking, dat weten we allemaal, weten ze zelf ook. Alleen ze genieten heel erg van dat succes. En de bewindvoerder heeft het gewoon allemaal lekker op zijn beloop gelaten. En Wat, de onvragen of de optreden? ja, gewoon de optreden. En het begint natuurlijk allemaal heel onschuldig. En uiteindelijk neemt het hele grote vormen aan. En ja, op een gegeven moment zegt hij meer ook van ja, ik ben curator, advocaat. Ik heb geen verstand van muziek, dus... Nee. Want wat ging er mis? Hij wie altijd aan het optreden, denk ik. En kreeg je dan Hij niet was heel veel aan het optreden. Rinus vindt alles leuk en die wil overal wel zingen. En... Ja, ik wist niet hoe het allemaal moest. Nou, wij regelen het wel voor jou, wij doen dit wel voor jou. En uiteindelijk, elke keer die het hield het zinnen, Rinus net. Nou ja, op een gegeven moment gaat zo'n bewindvoerder ook kijken van... wat vertel eens? Nou, ik kreeg wel wat. Van, nou, ik kreeg zo'n deeltje, maar staken zo'n deeltje. En wat vond je ervan? Heeft er ook wel eens wat hoe zei? Van, hé jongens, je pikken van mij? Nee, ik Of is was dat druk aan het optreden. Van hier naartoe en daar, als ik er maar kwam, daar zat ik over in. Hè? Maar dan ben je 2 miljoen keer bezoen en nou weer een nieuwe clip, ik alweer voor dadelijk een heel miljoen keer. Hoe regel je dat dan? Hoeveel geld krijgt hij dan? Ja, ik ben Groninger. Ja, Groninger. Hoeveel alles. geld krijgt hij bijvoorbeeld? En wat houdt hij ervan over? YouTube krijg je in principe niks voor. Nee, maar een optreden. Vanavond ergens in de kroeg. Rinus die gaat tegen een leuk bedrag weg en hij krijgt daar een merendeel van. Voorheen was het andersom bij managers en bij managers die het zo zeiden. Maar we hebben samen met de bewindvoerder heel goed overleg van hele korte lijnen. Rinus, ik, bewindvoerder en zijn chauffeur die altijd met hem meegaat. En alles komt in één agenda te staan. En tot nu toe gaat het gewoon perfect. En hij heeft hele leuke projecten. En we kunnen alles op elkaar afstemmen. Hij kan zijn werk er gewoon bij houden. Ja. Want we moeten wel eerlijk zijn met z'n allen van... Hoe lang duurt dit, weet je wel? Ja, want dat vraag ik me. Ja, het is nou leuk. En mensen zeggen er een grapje. Zul je ook op internet in met een heel zoete zaal. Wat binnen. Bij Filemon. Ja, bij Filemon. Wesseling van BNN. Ja, klopt. Ja. Maar op een gegeven moment is de grap voorbij. Of het succes voorbij. Ja. En dan zit Rinus. En dan... Ze zeggen een eendagsvlieg, maar intussen vliegt deze eendagsvlieg al heel lang. Ja, dat is weer. Maar Loes onder de douche is al 2 jaar bezig. Ja, en hoe lang blijft dat? Maar goed, hoe lang denk je toch zelf dat het nog zo lang trogget? Nou, zolang als het publiek zo gek blijft doen, dan... En ze twitteren mij en ze feesten mij en er staan allemaal nog plaatsen bij die ik nog nooit opgetreden, dus dan... Hoe bescherm je hem nou? Ja, door gewoon inderdaad korte lijnen te houden en toch goed opletten van is alles te combineren. Krijgt hij het niet te druk, hij moet zijn werk erbij houden. We zijn met een heel leuk team bij ons op kantoor bezig en Rinus heeft er lol in. En hij brengt een singeltje uit, hij zegt bij Filemon, ik heb een nieuwe single. Binnen 24 uur 1,5 miljoen keer bekeken op YouTube en dump het. Ja, dus het geld stroomt nou uiteindelijk eens binnen, Rinus. Ja. Zelf een eigen scooterkepie. Ja, misschien straks wel. Ja, misschien. Want de jongste een stukje uit die nijverske, hoe heet dat ook alweer? Kielen, een auto heeft 4 wielen. Ja, heerlijk. Echt een Rinestaal, hè? Heerlijk. Maar daar is zelf nog helemaal geen bewijs, hè? Nee. Waarom niet? Nou, daar is er nooit van gekomen. Okay. Maar als ik s'avonds heb opgetreden, dan word ik boeien die auto en dan ga ik zo. Nou, dan laat ik me liever rijden dan als bij een boom bij een BM in de Heugten. Hè? Ja. Dan ben ik in Omroep Friesland. Ja, zangerines hebben we vannacht gewoon bij een BM in de Heugten. Nou, dat past me net. Nee, dan maar hier litten. Hey, Rinus, doe maar eens naast een kist van kleesting in. Ja. Ik zal nog even naar Bakketa, want ik ben wel benijd wat hij al hier opkliederd heeft. Ik jij hem de hele tijd wil crossen, dus ik zal even bij bakken zien.
De Rispingen, zeg dat goed? Ja. Van een uitsturing, 30 minuten neet op vreed. Ja. Wat is de skeer? De Rispingen. Zeg het eens. Nou, het wordt 4 zacht deze keer, maar het jet mij in hartzaak om die 12, die inloden dat je mijn 12 van maakt. Ja. Tiet, wie dat? Tiet, ja, maar even nou wat oors, want dat heb ik al jet. En een Vesterman dat en een Veskertman bij u. Oké. En iets, ja, dat is al 30 jaar in de morgen nou. Dat, iets en zeg, dat is vroeger afwaaiend, maar zeg het omroep wat niet. En dat broeken ze haast niet meer. Maar iets, dat ben ik wel om het woord. Maar ja, iets die het nog nooit in het woordboek, ja. Nee. Het is wat, dat is wat vreselijk. Maar wat of een beetje. Ja. Het is een makkelijke oorzien te vullen. Ja, ik wil nog even maar jou naar een nationale en een Frieske held. Die doet het ook griezelig verkeerd. Luister maar even, dat heeft hij deze week zijn. Nou ben ik eigenlijk gewoon een op- en top topsporter en ben ik gewoon weer bezig met huttenrieden. En ik ben al heel blij dat ik gewoon maar Pine vrij kan rieden. En ja, nou ben ik gewoon bezig om met zo'n hut mogelijk te schaatsen. Schaatsen? Tiet willen omdraaien? Ja. Dan zet je broek toch van de kont hoor. Ja. Of mag hij dat wel en wij niet? Nou, hij compenseert wel wat moois in prestaties. Maar ja, het ging nog een taal gebroken en ja, dan rooit het niet. Maar je zit de jeugd nou, de jongerijn. Ja. Nou, die neemt het En die oer. neemt het oer? Ja. En hoeveel zeur dan naar de omroep? Nou, ik hoop van nee, zo. Ja, dat hoop ik echt. Maar uiteindelijk is het natuurlijk wel zo, die taal die moet lebendig blijven. Ja. Wij draaien het hier net om. Maar ja, zo'n man praat in het dagelijks leven net Fries. Maar jou vindt dat wij een voorbeeldfunctie hebben? En... Ja. En hoe voel je het nou? De verslagjouwers die moet het correct bij aan en daar moet het waar komen. Ja. Nou, hoe voel je het nou om jezelf te zitten met die spotten op je rollen en die camera's? Dan, ja, dat is wel druk, hè? Je hebt wel druk op je lezen. Ja. Begreep je nou dat het wel eens verkeerd ging? Nou, ik viel nog niet van druk. Dat, dus ook wat om een taalverbetering doen op zo'n manier. Dan hebben je zoals dat hoe ze graag willen. Wij hebben het nog niet. Ja. En vinger on de pols houden, zal ik wel geen gay Fries kwijzen. Is dit een goed initiatief? Nou, ik vind het wel mooi dat hij het doet, want we moeten wel een beetje gay-Fries spreken blauwen. En die tijd, ik heb 4 jaar in Grace gestudeerd, dus dan spreekt het volle Hollands. Ik deed het wel eens verkeerd na die 4 jaar. Ja. Maar ja, dat moest weer al leren en dan, ja. Tiet en ja, dat is... Nee, maar dat is het echt verkeerd om omzijst. Ja, dat snap ik, ja, dat is verkeerd. Als dan met volle Hollandse sprekende mensen omgist, ja, dan doet dat ik gauw verkeerd. Maar dat kan beter. Ophouden met brievenskroon, we weten het nou. Aasten dan je weer op de i's. Het i's, nou, ja. Dat is een schrik net. I's, dat weet zijn dienst wat is, wat kleuren, dat is aas. Dan mag je op lieken, maar je reet erin. Nee, dat ken nou, je niet. We beginnen, Rinus. Ik wil je bedanken dat jou naar de studio wonen komen. Dit is grappig. We beginnen, Rinus. Rinus, ik hoop dat ze er even lekker in knalst, maar die hit. Jongens, dan luisteren wij naar Rinus. Dit wie neet, ont naar je wiekenvreed. Kielen, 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 een auto heeft 4 wielen. Eien, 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 jij mag niet rijden. Oele, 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 voel je je oké? Zit je vast, Rinus die rijdt mee. Is het wel bekend dat als je 16 bent, jij aan mag gaan lessen voor een rijbewijs. Ben je 17 en kun je prima zien. Ben je klaar, starten maar dan kunnen we op reis. Kielen, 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 een auto heeft 4 wielen. Eien, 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 jij mag eens rijden. Oele, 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 voel je je oké? Zit je vast, Rinus die rijdt mee. Ben jij een beetje fit voor je eigen rit? En heb je klaar waar je mee wil gaan? Rijden voor je vrij, want dat rijden wij. Ben je klaar, start er maar, moet ik maar gaan. Kielen, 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 een auto heeft 4 wielen. Eien, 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 jij mag eens rijden. Oele, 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 voel je je oké?
Zit je vast, is de mas, Rinus die rijdt mee.